Goeiedag. Ja, goeiedag. Dat komt er weer spik en span uit de zin. Nou, dat is even nodig, hè? Ja? Ja, niet? Weet ik niet. Oh, Dit is jouw auto? nee, van mijn vrouw. Maar jouw was je. Ja, ik kreeg een opdracht, hè? Jou had het wel even aan tijd. Ja, ik ben met pensioen, dus dat is alle dagen tijd. Ik heb ruim 40 jaar gewerkt. En na die 40 jaar, in die tijd waren er dus allerlei regelingen. En toen heb ik ook altijd gezegd van het eerste de beste station waar ik uit kan stappen, dan stap ik eruit. Want ik heb 3 reorganisaties moeten leiden. En nou, dat is allemaal wel goed gegaan, maar dan gaat je niet in de koude kleren zitten. Nee? Nee. Je hebt met mensen te maken, hè. Kijk, iemand die moet afvloeien, en die verplicht moet afvloeien, daar ga je gesprekken mee aan om een regeling te treffen. Om het zo fatsoenlijk mogelijk te doen. En wat is fatsoenlijk? Ja? Wat in mijn ogen fatsoenlijk is in de ogen van de medewerker niet fatsoenlijk. En daar moet je een compromis in vinden. Maar daarmee is het voor mij nog niet altijd af. Kwam je het mooi naar huis? Nou, ik kon het wel achterlaten. Maar ik wil daarmee zeggen dat het niet altijd even makkelijk was. En daarom was ik ook blij dat ik eruit kon. Dat zeg ik ermee. En toen? Nou, en toen? Wij zijn gaan reizen. En dat doen we nog. Ja? Maar je bent niet meer aan het managen dus? Of doordat je thuis ik nog? Nou, ik word gemanager. Heb je net gehoord? Kijk, daar komt de manager. Goeiedag. Goeiedag. Ja, ik ben een beetje verbaasd. Wat gaat hier gebeuren? Dit is van hey. Oh, niet op heet toch? Leuk. Je moet wel iets leuks weten, anders is dat niks toch? Je bent even aan het managen. Ja. Oké. Ja. Nou, Jouw mooi. man weer de manager en jou bent ook je de manager. Ja, oké. Doet je het wat goed? Ja, ik heb verder niks te... Ja. Ik ben niks. Ja, grappig hè? Ja. Ja. Nou, je mag nog maar even verder zien. Ja, ik maak het even af.